Een albino stiekelbarig, dat ken haar net. Wie al het eerst de eerste gedachte van jullie coachje doet ze het telefoontje krijgen. Ik ga mijn 7e jaar in bij dit werk, bij de dierenambulance. Ik ben het nog nooit tegengekomen en er zijn mensen om mij heen die ook heel veel in de natuur doen. En ik ben het ook nog nooit tegengekomen. Dat is toch echt wier, een albino stiekelbarig voen bij de Aldi in Snits. Het wie me goed dat de dierenambulance er gauw bij wie. Daar ter plaatse komen heb ik het dier nakeken en toen bleek het, de navel, een behoorlijke navelbreuk. En het rechter achterpootje, dat was aan het verrotten. Het albinootje is zo'n 4 weken oud. Jullie denkt erom dat de mem haar bentje net hebben, omdat ze albino is. Kan ook wezen dat hij door iemand gekocht is of wat ik maar en die je misschien dumpt het, weten we niet. We gaan er maar vanuit dat het dus eigenlijk een wild egeltje is. Jullie zit het beestje bij haar thuis houden, want albino stiekelbarig isoleert je alleen nog bij een temperatuur van zo'n 15 graden. Het zijn zo'n namen. Nou, iemand zei tegen mij Snowy. Nou, dat is natuurlijk hartstikke mooi, want ze is wit. Maar aan de andere kant ben ik toch nog bezig om... ik ga zelf een pagina opzetten en daar wil ik de vraag stellen van wie weet er een leuke naam voor.